from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over, over and over. Goeiedag bij weer een nieuwe dag in de zomer van ZVL en welkom in Hulst. Het is vandaag de dag voor een prachtig weekend, want de vestingfeesten staan weer op het programma. En ook het zomercarnaval barst hier weer los op zondag. En wie kunnen we daar nou beter over spreken dan Ilona Jensen van Haarst, oftewel de burgemeester. Ja, het weekend is fantastisch. We hebben de vestingfeest in de binnenstad. Vrijdag, zaterdag en dan zondag het zomercarnaval. Ja, top. Kunnen we jou dan ook in het feestgedruis vinden? Ja, ik kom zeker even kijken. We hebben een delegatie uit Mugelstad op bezoek, dus die is hier ook. Dus zaterdagmiddag komen ze met een dwelband, gaan ze hier spelen. Zondag spelen ze mee in de optocht. Gaat leuk worden. Ja, dat geloof ik. En ja, de markt, hij is nu een beetje afgesloten voor natuurlijk de opbouw. Maar binnenkort gaat er ook weer van alles gebeuren qua werkzaamheden. Dat is wel het idee. We zijn nu bezig met het plan voor de grote markt. We hebben natuurlijk alles opgeknapt. De Steenstraat, de Gentstraat, Houtmarkt eigenlijk ook. Dus we zijn nu in overleg met onze inwoners. Aan de hand van vier ontwerpen die we al hebben laten zien, is er een favoriet uitgekomen. Maar voordat de inwoners echt iets gaan zien, daar gaat dan wel wat tijd overheen. Ja, dat gaat nog wel even duren. En wat verwacht je wanneer het allemaal klaar is? Ja, eind 26 pas. Dus dat vraagt nog wel even. My eyes are wide open, I see you on the bed. You're breathing and breathing. Hier in Hulst hebben ze wel een bijzondere stadscultuur eigenlijk. Een belangrijk onderdeel van is de zogenaamde Leugenbank. Er was enige tijd geleden sprake van dat ze die weg wilden gaan halen. Nou, daar was meteen heel veel protest tegen. Dan gaan wij eens aan praten met een aantal van de heren die daar dagelijks te vinden zijn. U bent hier elke dag te vinden? Alle dagen. Alle dagen. Ja. Maar dan is het gewoon een beetje kletskoek? Ja, en liggen bij elkaar en die is voor Feyenoord, die is voor PSV, die is voor Ajax en ja. Dus het gaat ook wel over de voetbal, merk ik al. Jawel, ja, van alles. Ja. Dus als je hier op maandagochtend komt, dan nemen we nog even de wedstrijd van het weekend door. Ja, tuurlijk wel. Het was enige tijd geleden dat dit bankje weg moest. Wat vonden jullie daar toen van? Nou, ik vind deze, dat is ouderwetse. Ja. Dus dan moet een hypermoderne banken komen. Dus bijvoorbeeld van 2 of 3 echte banken. En dan aan de andere kant zo kijken en aan de andere kant zo kijken. Oké, dus je hebt al wel een idee wat het zou moeten worden? Ja, want dit is ouderwets. En een afdak erboven. Ja, want als je nu regent, dan zit je maar in de regen. Ja, maar nou regent het, dan zijn we strontnat. Maar dan blijf je wel zitten. Ja, natuurlijk. Oké. Ja, ik zit hier naast de Bakske. Dat is toch wel een bekende dichter hier in Hulst. En die strijdt eigenlijk voor het behoud van het Hulsters dialect, hè? Ja, ik vind dat toch een beetje voornaam. Dat het Hulsters, want wij spreken de H niet uit, het Hulsters blijft bestaan. Maar ja, daar zijn niet veel oude Hulstenaren die het nog kunnen lezen en kunnen schrijven. Daarmee probeer ik het toch een beetje vol te houden. Ja, maar jij hebt ook een aantal gedichten geschreven in het Hulsters. En dan ga je er nu eentje van voordragen, geloof ik, hè? Ik ga een klein stukje voordragen, want anders duurt jullie uitzending te lang. Hulsters moet blijven bestaan. Voor mij is stimulans om deur te gaan met het Hulsters. Cultuurprijs of niet. Daarom hang ik in 2025 gewoon verder met mijn taaltje. Kijk, jouw taaltje. Nou, en we hopen dat heel veel meer mensen die gaan spreken dan nog. Ik hoop het ook. Ook hier in Hulst is het natuurlijk tijd voor een lesje topografie. Dan gaan wij eens een aantal mannen in de Leugenhoek vragen of zij wel weten waar ze nu zijn. Kunt u aanwijzen waar we nu zijn in Hulst? Hier in het centrum, hè. Kijk, Op de maat. Hè. Helemaal goed. En morgen zijn wij in Filipijnen. Kunt u dat ook aanwijzen? Dat zal deze zijn. Nou ja. 2 uit 2, heel goed. Dat was hem dan weer, onze uitzending in Hulst. Johnny, hoe was dat nou om eens geen radio te doen? Nou ja, dat was eigenlijk wel lekker, want dan kan je echt een beetje focussen op de tv-uitzending, die de mensen natuurlijk nu helemaal gezien hebben. Ja, het was wel eens een keer lekker, even geen radio. Ja. En wat vond je van Hulst? Ja, Hulst is natuurlijk prachtig. Kijk, het is echt meer een Bourgondische stad. We hebben natuurlijk inmiddels, nou ja, dit is dorp of stad nummer 38. Dus we kunnen inmiddels wel een beeld vormen van hoe Zeeuws-Vlaanderen een beetje bij hangt. Ja, dit is gewoon gezellig hier. Ja. Nou, mooi. Goed, vanuit het gezellige Hulst dus. Vanavond op televisie, na 6. Morgen dan zijn we er ook weer. Dan zijn we in Filipijnen. Van 9 tot 12 live op de radio. En ook uiteraard 's avonds weer op televisie. Tot dan.